Wie komt daar aan gehuppeld op het gras? Zou toch denken dat hij het was. Dribbeldag, lieve hond. Hallo, Dribbel. Je bent zo lekker zacht en je springt zo vrolijk rond. Dribbelwacht, mag ik mee? Samen iets beleven, is dat geen leuk idee? Dribbels ontbijt. Op een morgen werd Dribbel vroeg wakker. Dag vogels, zei Dribbel. Zijn jullie aan het ontbijten? Goedemorgen, eekhoorn. Hallo, Dribbel, zei de eekhoorn. Ik ben op zoek naar mijn ontbijt. Nou, waar heb ik die eikel verstopt? Ah, hier ligt die. Het is vast tijd voor mijn ontbijt, zei Dribbel. Goedemorgen, mam. Goedemorgen, pap. Oh, die slapen nog. Weet je, dacht Dribbel, ik kan vandaag mijn eigen ontbijt al klaarmaken. Ah, een ei. Oeps. Nou ja, dan misschien alleen wat brood, zei Dribbel. Oh jee, zelf je ontbijt maken is niet zo makkelijk als ik dacht. Nou, dan neem ik gewoon wat cornflakes, zei Dribbel. Dat is makkelijk. Nou, dat is niet genoeg. Dat is beter, zei Dribbel. Oh, mooi. Mam en papa zijn wakker. Oh. Kijk, mam, zei Dribbel. Ik heb je geholpen. Ik heb mijn eigen ontbijt gemaakt. Heel goed, Dribbel, zei Drika. Help je nu ook even met opruimen? Oké, mam, zei Dribbel. Poets, poets, poel. Poets, poets, poel. Met een doek poets ik de tafel en de hele boel. Poetsen, poets, poets, dat is toch heel gewoon. Wat ik vies maak, dat maak ik ook weer schoon. Vegen, vegen, veeg, vegen, vegen, veeg. Alle kruimels in het blik en het blik gooien leeg. Vegen, vegen, veeg, alles met gemak. Wat ik mors, dat gaat in de vuilnisbak. Zwieber, zwabber, swop. Zwieber, zwabber, swop. Ik dweil de vloer en dat doe ik met de mop. Zwieber, zwabber, swop. De mop gaat in het sop. Wat ik vies maak, dat ruim ik ook weer op. Wat ik vies maak, dat ruim ik ook weer op. Goedemorgen, pap, zei Dribbel. Ik heb zelf mijn eigen ontbijt gemaakt. Dat is heel knap, Dribbel, zei Max. Ja, en ik kan het ook heel goed opruimen, zei Drika. Het is voorbij, Dribbeldag.
Ach, ik hoop dat ik nog heel veel met jou beleven mag.